200 nog wat kilometer rijden om 2 penalties te nemen. Dat moet niet voor niks zijn. Dat moet niet voor niks zijn. We zitten in de FC Straatauto richting Os, ja. Oftewel Top Os. Ik heb ergens over nagedacht. We hebben een hele bijzondere stagiair in ons midden. Hoi, ik ben Luca. En Luca die zei van, luister dan, Sophie moet gewoon zijnetje nemen. Maar als je zijnet gaat schieten, je moet wel zeg maar met volle overtuiging ook die aanloop. Maar ik ga niet een volle aanloop doen en dan pas nog beslissen om dan iets anders te gaan doen. Dan moet hij een zijnetje. Sorry, ja, geen overzicht. Helemaal fout. Sorry. Chaos in Top Os, of in Os. A few moments later. En als ik hem vandaag mis, dan geven we gewoon Luca de schuld. 100%. Wat is de straf? Geen studiepunten voor zijn stageopdracht. Fuck dat gangsters van Os. Het zijn de gangsters van Os. Moeten ze wel blurren, je weet gewoon, ze willen foto en zo, maar moeten ze wel blurren. Ijskoud. Wij voelen ons wel speciaal, jullie komen allemaal voor ons. Ja. Deze man is gewoon mijn sponsor. Hij heeft gewoon etui van Tuzani. Wij zijn de keepers. Gewoon, doe je echt je best. Yeah. Op YouTube? Ja. Dus je vindt hem zo slecht eruit zien? Dus jij nu vraagt aan hem? Ik denk hij kan beter doen. Maar eigenlijk zegt hij van, volgens mij, als het echt is, ben je wel echt slecht. Ben je echt slecht. Ja. Je hebt meer in je dan je laat zien, man. Bro, dankjewel voor deze goed verder. Ik ben toch coach. Nee, maar. Hem gewoon aan, bro. Nee. We zijn binnen bij Top Os Stadion. Hier staat Osse jongens in de Eredivisie. Danjuma, my brother, I love you, je weet. Na vandaag kunnen ze ook onze shirts ophangen. 100%. Wat vroeg jij hem? Of die penalty wil nemen. Of die penalty durft te nemen. Durft niet. Deze man durft niet. Durft niet, hè? Wat dan? Bro, ik heb een keeper meegenomen. Ik weet niet of je hem kent. Ik heb geen keeper nodig. Maar zonder keeper kan je penalty's nemen. Met of zonder keeper, die mag erin. Ja, maar zonder keeper is wel makkelijk, hè? Dat wil hij iets zeggen, denk ik, toch? Hey man, strijder, alles goed? Goed man, ja. Met mij gaat het goed man. Met mij ook man. Maar durf je? Ja, tuurlijk. Maar ik heb ook wel penalties gezien die schootjes slap binnen. Welke dan? Tegen Jeroen Zoet. Tegen Jeroen Zoet, ja. Maar ja, dat was een van mijn eerste penalties, snap je? Maar heb je ook tegen Onana gezien? Tegen Kerk van Meer, tegen Bizot. Zie je, kan je een beetje keeper deze man, of niet? Heel goed, groot talent. Ja? Hoeveel jaar contract heb je hier? Ik heb nog bij Feyenoord contract. Zeker voor Feyenoord. Wow. Ik kom uit Rotterdam-Zuid, hè. Dat is goed. Hij is keeper. Bro, durf je? Nee man, ik heb Thijs toch? Ja, maar we hebben 2 per club nodig. Nu gaat het verhaal dat jij dan zeg maar niet durft. Nu gaat het verhaal dat jij dan zeg maar niet durft. Ik ga maar even omkleden. Ja, je bent een strijder! Doe mee! Ja toch? Of slippers? Ik dacht dat je ballenjongen was hier man. Nee man toch. Je bent gaan voetballen? Natuurlijk. Nou mooi, ze hebben een logo hier. Niet over het logo, logo. Nee, dat is respectloos. Oké, sorry. Hij staat op nummer 1. Ja, hij stond op nummer 1. Ja. Waarom heeft hij gemist? Nee, anderen zijn weer teruggekomen. De penalty pas geleden, Roda JC uit. Benoemde Hans Kraaij tot penalty van het weekend. Dus, Er was ook maar 1 pingel dat weekend, toch? Nee. Kijk, we gaan ons vandaag even anders aanpakken. Nou, mijn goaltje staat klaar voor. Ga weg. Zoals je ziet, het zonnetje schijnt. Heartbeat goes on. Yes. Nog sneller. Nee, rust. Hij weet al dat hij mist, dus hij heeft geen paniek. Oh ja, jullie zijn er ook? Ja. 2 keepers, hè? Jullie mogen ook tegelijkertijd staan. Dat is niet nodig, ik denk dat er eentje genoeg is. En waar heb je die zelfvertrouwen opeens? Bro, durf je niet? Nee, man. Ik heb Thijs toch? Het zonnetje schijnt nou. Ja, oh, het zonnetje schijnt. Oké. Wat zeggen we? Steen, papier, schaar om te bepalen wie als eerste begint. Laten we het een keertje omdraaien. Zij mogen als eerste schieten, dan gaan wij schieten. Wie gaat dat eerst missen? Hey, trouwens, dit is een international. Dat heb ik ook gewoon. FC Straat, kom door. Welke hoek? Dat wordt dus rechts. Was dat die fles? Dankjewel! Was dat nou Zeynet? Dit was kwaliteit, dat is niet Zeynet. Tot de volgende. Kijk, hij is gewoon weg. Hij gaat met winterjas gewoon aan. Hij is gewoon weggegaan met zijn winterjas. Maar zat ik er dichtbij? Nee. Ja, voor je gevoel. All eyes on me. Al mijn kijkers, dank jullie wel. Ik weet dat jullie altijd in mij geloven en jullie blijven in mij geloven. Dank je bro. Ben je om te kopen of niet? Nee. Maar eerlijk gezegd, je durft niet met links, hè? Nee, gewoon met rechts. Ja, hij durft niet. Met ik doe ook. Hij moet gewoon weg hier, hè? Gewoon even weg hier. Hey, Toesie, rustig.
de percentage waar wij het over hadden, over welke klopt, hoek ze kiezen, klopt. Klopt. Je kon deze wel hebben, man. Ja. En ik had hem, maar niet. Nee, ik had hem niet. Toetsa! Nee! You got this. Succes. Wat doe jij? Is niet dichtbij. Nu is die druk op mij nog hoger, hè? Nu moet ik er twee gaan stoppen. Hij ging ineens ging die zo'n hele andere aanloop. Ik ga niet een volle aanloop doen en dan pas nog beslissen om dan iets anders te gaan doen. Dan ga ik er ook echt vol voor, hè? Klopt. Dan moet hij zijn. Weet je wat, Soef? Jij blijft hier zitten. Ik ga weg. A few moments later. Hallo. Hoe willen jullie nog met hem een foto? Hij heeft een penalty gemist. Goeie, hij is goeie. Ja. Ik heb echte fans, hè, broer. Die kijken niet alleen naar deze penalty. Die kijken naar het grote geheel. En ik kijk alleen naar deze penalty. We moeten winnen, die reeks. Ik zit mentaal wel er doorheen. Nou, Soufiane Touzani, het is 2 minuten na het moment waarop jij 3 meter naast ging. Wat gaat er door je heen? Wat gebeurde er? Neem ons mee. Het is allemaal de schuld van Luca. En als ik hem vandaag mis, dan geven we gewoon Luca de schuld. Kom even erbij. Ik ben trots op jou. Maar niet op jou. Jij zei, ik moet vol voor zijn. Net, ik moet risico nemen. Ja, maar die cornervlag. Gari! Ja. Op Touzani TV word ik gewoon gedist door onze stagiair. Een van onze stagiaires is jarig vandaag. Dus als je een stukje wil, deze man hier. Wij hebben ook een stagiair, die is nog lang niet jarig. Ja? Zou ik met hem extra studiepunten geven? Moet je niet even vragen waar dit heeft gehaald? Zouden ze ons doorhebben dat we nu hier zijn? Tuurlijk niet. Tuurlijk niet. Tuurlijk niet. Ren naar die auto. Een sleutel. Ja, ren. Ren naar die auto. Ja. Hij is geflasht! Hij was geflasht. Het is allemaal Lucas schuld. Ik krijg alleen maar de schuld. Hij moet nog gewoon zelf scoren. Dit is het missen van een penalty effect. En het niet stoppen van een penalty effect. Ja, 6-5 staan wij achter en dat komt door mijn misser tegen Topos. Ja, maar het is niet allemaal jouw schuld. Ik heb nog niks gepakt. Je hebt wel gemist. Blijf, ik moet wel zeggen, één van de keepers durft niet, misschien wel allebei niet. En één iemand durft wel, die is er al mee bezig. Meest besproken speler van FC Twente. En dat is? Ze Rookie. Heb jij je huiswerk gedaan? Ik en hoe? Ik niet. Vergeet niet dat ik heb gescoord bij Onana, Vermeer, Bizot. Wij gaan nu richting het trainingscomplex van FC Twente. Twente, 5 uur gereden. Hey trainer. Ja? Ja, wij zijn hier om die keepers van jullie in te maken. Maar ja, Unistal die durft niet. Heb ik al een paar penalties bijgemaakt. Gaat het wel lekker met de keepers? Ik vertelde Lars Unistal dat jij zou komen en een strafschop opnemen. En opeens was hij last van zijn rug. je ziet, en dan heb je ook nog je naam heel duidelijk leesbaar. Ze zijn gewoon hartstikke bang voor jou. Ja, trouwens, voordat de camera aanging. Ik ben linksbuiten, transfervrij. Wel helemaal uit Rotterdam. Veel reiskosten. Maak ik kans? Ja. Linksbuiten. Ik kan mooi naar binnen komen. Dus, maar je moet het wel bewijzen. Hè? Is echt een legend. En altijd een hele aardige, sympathieke man. Dat moet je echt weten. Dankjewel, trainer. Ik ga aan de slag. Succes zo. Yes. Dankjewel. Oh. Ze doen een huiswerk zo van. Kijk eens, ze zijn gewoon hun huiswerk aan het doen. Huh? Ik ben aan het analyseren. Jeremy in the building. Beste man. Weet je wat? Het is in. Weet je het zeker? Natuurlijk. Ja, weet je het ook zeker? Je spuugt altijd in de Rambo, wie nog meer? Jij bent na Bounou een van de weinige mokkels die kan keepen. Als jij het zegt, dan is het wel zo, hè? Ja, Heb je die bovenbinnen gezien of niet? Wat la. Het is beton. Ja. Wat voor Marokkaanse gerechten eet hij? Zitoen alleen, hè? Tajin. Soms een tajin. Jij bent zitten, toch? Ze zeggen het. Wat is nou opmerkelijk aan deze geweldige speler? Nou, kijk, ik ging echt mijn huiswerk doen. Ik was 3 uur lang bezig. Ja. En ik kwam tot de conclusie, je hebt nog nooit een penalty genomen. Klopt. Ja. Dus je weet niks. Je ik weet informatie. Helemaal niks. Hij zegt gewoon, het klopt. Ja. Het enige wat klopt is volgens mij zijn hart. Zijn hart klopt heel hard. Zenuwachtig. Tjerni. Dit is de definitie van een echt strijder. Na 2 hele zware blessures, deze man is gewoon weer aan het shinen. Maar jouw linker doet mij echt denken aan sowieso Arjen Robben en Messi in één. Toch? Maar je gaat hem nu, voordat hij die penalty neemt, ga je hem dus al dat die shine, die vertrouwen... Ja. Ik denk ook dat hij met rechts kan trouwens. Dat denk ik eigenlijk ook, maar dat durft hij niet. Durft hij dat niet? Ik doe met rechts. Oh. Hij doet met rechts. Als hij bij jou scoort met rechts, heb je echt probleem met je. Maak hun even een beetje klaar wie hem gaat nemen. Ik ga verwarmen. Hoe lang heb je nodig? Ja, 2 minuten is goed. Hop, cameraman. Heb je eentje? Oh, is dat een van de linksdienst? Je kan hem ook zeker. Ik weet zeker. Ik wil geen Stoke City spelen, maar
Algerije, Marokko, jullie zijn gewoon matties. Weet je wat hij vanochtend zei? Ik ga mijn nationaliteit veranderen naar Algerije. Dat zei hij. Nee. Ik heb het over een keeper bij de onder 20 van Marokko. Die heeft zijn nationaliteit veranderd naar Algerije. Ik zei, wat zei je? Ik ook doen. Hij moet zich schamen, zei hij. Hij moet zich schamen. Ik wil helemaal jeugd bij Marokko, bro. Hij zegt heel zielig. Hoe oud ben je? Wat denk je? Ja, 20 of zo. Ik ben nu laatst 23 geworden. Dus eigenlijk sinds een jaar ben jij niet meer jeugd? Ben ik geen jeugd. Hij zegt nu sinds mijn jeugd. Nee, ik zei heel mijn jeugd. Hoe gaan we dat doen, Steven? Pisspot, toch? Pisspot? Oh, gruwelijk. Wacht even, schat niet onder, hè? Dat is belangrijk. Schokke mat is op pad. Oh. Schat ligt onder, toch? Schat ligt onder. Joh, leg hem dan. Jij was aan de beurt. Marokkaans het snel. We hebben gewonnen. Weet je wat? We zijn nog pros en zo, hè? Elke dag trainen. Kies maar. Wij beginnen, jullie beginnen. Zij beginnen. Dus Safir, ga staan. Dit zijn profs, hè? Kijk. Gaan ze hier, zeg maar, keltje en zo. Echt, joh. Kom maar een keertje. Maar je gaat met eerder of niet zo boven? Normaal hebben we onze eigen bal, hè, toch? We passen ons aan. Hier is de goat. Big guy. Focus. Je hebt trucjes, toch? En zo. Nee. Wat kom je hier staan? Hey, man, ja, ziet. Dus ik ga zo goed uit. 100%. Ik ga altijd daar. Gaat sowieso niet scoren. Wie, gaat iemand fluiten inderdaad? Ik ben eigenlijk blij. Waarom ging jij daar vol? Ik wachtte lang op jou en ik zag dat je deze kant van ging nemen. Jouw aanloop. Je loopt hem aan, je zet je voet neer. Ik zie dat jij hem hier gaat nemen. Ik had hem niet zo hoog. Niet zo hoog. Nee, je raakt hem verkeerd dus. Zie je, hoor je? Hij raakt hem verkeerd. Nee, daarom scoorde hij. Dat wilde je zeggen, toch? Ik wil je credits geven. Jij gaat? Pas, je gaat eerst. Met rechts. Wat jij wilt. Ik laat de keuze sowieso aan jou. Zo, hij is ook mentaal. Hij laat de keuze aan jou. Als hij scoort met rechts, gaat hij uitlachen. Ja. Is hij met rechts, zegt hij juist. Ja, dan snap je het. Gewoon met links. Zoruki, je mag fluiten. Ja, maar hij schiet ook kruisingen zo, hè? Ik doe niet aan grappen. Niet zo gespannen, zeg. Spannend. Je bent echt lang voor een keer. Kun je lat raken en zo? Wauw. Doe je dit nou echt, bro? Dit is echt jammer, man. Ja, maar ik weet al wat je gaat doen. Dus... Oké, wat denk je dat ik ga doen? Ik heb video's gekeken toch, die met links. Dan schiet je met links terwijl je met rechts gaat aanlopen. Ik weet het allemaal. Hè. Achterstand binnen heb ik ook. Ja, maakt niet uit. Doe maar wat je wilt. Ik pak hem toch wel. Hij is wel ijskoud, man. Hey, besef, hè, 200 nog wat kilometer rijden om 2 penalties te nemen. Dat moet niet voor niks zijn. Tuurlijk, kom met mijn mind game. Verkeerde kant op ook gewoon. Maar jij was goed voor niks. Alsjeblieft, mis gewoon. Hij moet je keeper zijn. Niet bij mij. Hey, Rambo heeft nog nooit penalty gemist, hè? Nee, hij heeft er ook nog nooit een genomen, gelukkig. Hey, er kijken meer mensen dan dat bij jullie in het stadion zitten. Hè? Ik doe niet stoer. Je hebt eerst de officiële penalty, hè? Aan de benen. Trillende benen. Jai. Wie gaat fluiten? Ready, boys? Sorry! Yes! Ja! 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 Ik ga niet helemaal daar naartoe rennen. Ja! Zo! Snap je gelijk! Wees toen leeg weer! Oh mijn god! En bijna had hij nog geflasht, hè? Maar nu snap ik waarom je geen penalties neemt. Ja. Oh. We hebben jou gecheckt, heel eerlijk. Ja. Je ging bij alle penalties meteen de hoek in. Klopt. Nu heb je gewacht, heb je het. Oh. Goed gedaan, gefeliciteerd. Dankjewel, broer. A few moments later. Je mag getraind, ik zie. De man kan het nog een beetje panna's geven, een klein beetje. Nu moet jij zeggen, nee, maar je bent echt goed. Ja, voor jouw leeftijd kan je nog mee.